borstvoeding is de meest natuurlijke manier om je baby te voeden. Baby's weten wat ze moeten doen en ouders weten ook hoe ze hun baby daarbij kunnen ondersteunen. Soms loopt het een beetje anders en kun je wat hulp gebruiken. Ik ben een lactatiekundige en een specialist op het gebied van borstvoeding. Als je baby honger heeft, kun je dat zien aan de signalen die jouw baby afgeeft. En daarmee bedoel ik dat de baby bijvoorbeeld zijn tong gaat uitsteken, of zijn handen gaat sabbelen of een beetje geluidjes gaat maken. Op het moment dat je dat ziet, is dat een goed moment om de baby aan de borst te leggen. Huilen is ook een voedingssignaal, maar een laat voedingssignaal. Een baby die huilt is lastig aan de borst te krijgen. Probeer altijd eerst je baby te troosten en breng vervolgens je kind naar de borst. Hoe weet je dan dat je baby genoeg heeft en klaar is? Ook dat kan je zien aan je baby. De baby zal of vanzelf loslaten of minder actief aan de borst gaan drinken. In de eerste week houden we het gewicht van de baby goed in de gaten. We wegen dagelijks en we kijken naar de plas- en de poepluiers. Verder is het belangrijk om te zien of je baby tevreden is en of jij geen pijn ervaart bij het voeden. Als je baby goed aan de borst ligt, is het vooral belangrijk dat jij geen pijn hebt. Als je net bent begonnen met borstvoeding geven, kan het wel gevoelig zijn. Maar pijn is iets wat jij kan ervaren en waar je ook actie op wil ondernemen. De baby ligt goed aan de borst als jouw tepel diep genoeg in het mondje van de baby ligt. Om dat te bereiken kun je in houdingen variëren en ook eventueel de baby helpen. Ik zal je laten zien wat een grote hap inhoudt. Als de baby goed aan de borst ligt, ligt de kin tegen de borst aan en kan de baby over de tepel heen happen. Op dat moment komt de tepel diep genoeg in de mond, krijgt de baby genoeg voeding binnen en zal het bij jou geen pijn doen. Je kunt de baby helpen door je borst vast te houden of een vorm te geven, bijvoorbeeld aan de onderkant of aan de bovenkant. Er zijn verschillende houdingen om het voeden gemakkelijker te maken of aan te passen. De meest natuurlijke houding voor een baby is als de baby op je borst ligt, zoals die is als hij net geboren is. Het voordeel van deze houding is dat de baby zelf heel makkelijk op zoek kan gaan naar de borst, al met de kin op de borst ligt en vanzelf de tepel al dieper in de mond krijgt. Op het moment dat je een andere houding wilt toepassen, is het belangrijk dat je daarop blijft letten. Waar is de kin en is de hap groot genoeg? Je kunt bijvoorbeeld denken aan de houding op de arm. Zorg altijd dat de arm onder de borst zit en kijk of de baby genoeg ruimte bij het hoofd heeft. Eventueel kun je van arm wisselen. Kun je de baby steunen in de nek en de schouders en heb je ook nog je hand vrij om bijvoorbeeld je borst een beetje vorm te geven. Heb je nou een keizersnede gehad of wat grotere borsten, dan kan de houding onder je arm prettig zijn. Dit noemen we de rugbyhouding. Het is wat zwaar voor je schouders, dus kijk of je met een kussen iets meer steun kunt ervaren. Je hebt natuurlijk ook de comfortabele houding als je ligt te voeden op je zij. Dan is het altijd belangrijk dat er voldoende ruimte voor de baby is om bij de borst te kunnen. Soms is het nodig om een tepeltje te gebruiken. Het is een dun siliconen schildje, waarbij het de bedoeling is dat de tepel zo ver mogelijk in het tutje komt. Om dat te doen kun je hem een beetje omklappen, plaatsen en uitrekkend uitstrekken. Ik ga hem met jou rekenen. Ja, dus je klapt hem om op de tepel en dan rek je hem uit. Perfect. Een tepelhoedje komt in verschillende maten. Zij zou moeten passen, geen pijn moeten doen. En weet dat het een tijdelijk hulpmiddel is. Als je hem niet nodig hebt, dan ga je voeden zonder tepelhoedje. Er kunnen verschillende redenen zijn om te kolven. Bijvoorbeeld omdat de baby nog niet goed aan de borst kan drinken. Het kan ook zijn dat de baby wat extra voeding nodig heeft naast het drinken aan de borst. Door het kolven zorg je ervoor dat je borsten extra gestimuleerd worden en de melk die je al beschikbaar hebt, geven we aan de baby. In het ziekenhuis hebben wij een kolfapparaat. Het ziet er zo uit. En het kolfapparaat is bedoeld om zo comfortabel mogelijk te gebruiken. Dat betekent dat je uitleg krijgt over het programma, maar dat het ook belangrijk is dat je aangeeft hoe het voor jou voelt, hoe jij ervaart dat het kolven is. Een van de belangrijkste dingen daarbij is dat de kolfstroom die op je borst gaat niet te klein en niet te groot is. Mocht je niet weten hoe het precies gaat, vraag altijd de verpleegkundige even om hulp.
Als je pijn ervaart bij het voeden, is het allerbelangrijkste om hulp te vragen. Vraag of iemand met je meekijkt met het voeden, zodat je goede tips en adviezen kan krijgen over het aanleggen van de baby. Is je huid beschadigd van je tepels, noem je tepelkloven, is het ook goed om je huid te verzorgen met bijvoorbeeld een vette zalf die geschikt is voor borstvoeding. Wat je zelf kan doen is goed kijken naar je borst, naar je tepel. Hoe zien die eruit na het voeden? Zie je verkleuring? Zie je dat het er anders uitziet? Dan weet je eigenlijk dat er iets niet helemaal soepel verloopt. Varieer met houdingen, hou je borst vast, maar het allerbelangrijkste, zoek hulp. Waar je hulp kan vinden hangt een beetje af waar je op dat moment bent. Hier in het ziekenhuis kun je hulp vragen van een verpleegkundige, van mij als lactatiekundige. En als je eenmaal thuis bent, kun je terugvallen op je verloskundige en kraamzorg. En als de kraamweek is afgesloten, kun je bij het consultatiebureau terecht. Lactatiekundigen werken ook buiten het ziekenhuis. Dus mocht je merken dat het voeden niet gaat zoals jij graag wil, trek aan de bel en vraag van een lactatiekundige aan huis met je mee wil kijken. Goed zo.